In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Ik vind het ook fijn dat ik weer terug ben. Dank natuurlijk naar mijn collega Murillo Nobrega die het voor 4 weken overgenomen heeft. Maar nu ben ik, Oscar van Dam, weer terug bij Extra Journaal. En ik heb voor u de belangrijkste nieuws uit Curaçao. Ambtenaren moeten alert zijn en dat gaat over het nieuws dat volgens de vakbonden er binnenkort duidelijkheid moet komen over een paar belangrijke punten voor de ambtenaren. Volgens Juan Laurens van de vakbond Straf, een van de vakbonden die de ambtenaren vertegenwoordigen, moet er ook binnenkort duidelijkheid komen over zaken als de betaling van de loontrede, indexering en de lump sum. Morgen vergaderen de vakbonden die de ambtenaren vertegenwoordigen in de CCVV en daar zullen ze beslissen wat er komt te staan in een brandbrief naar de regering. Het is vandaag 23 oktober en voor eind november moet er duidelijkheid zijn. Dus we moeten snel werken, aldus Laurens. RDK tekent akkoord. Het is weer nieuws over de voortgang van de Refineria di Curaçao. En die heeft namelijk een Memorandum of Understanding getekend. Dat deden ze met het bedrijf Oryx Petroleum. Op die manier wil de raffinaderij verder werken aan het installeren van een nieuwe baas, huurder, opzichter, hoe je het ook wil noemen. Er moet in ieder geval duidelijkheid komen voor de raffinaderij en de Bullenbaai. In het Engels heet dat het akkoord is ondertekend voor een Suitable Management and Operational Partner for the Refinery and Bullenbaai. Er moet later meer duidelijkheid over komen, maar er is met zorg gekozen voor Oryx Petroleum, aldus de raffinaderij. PISAS vergadert met gepensioneerden en het gaat ook weer over de ontwikkelingen rond de raffinaderij. Hij heeft onlangs om tafel gezeten met gepensioneerden, onder meer van de Refineria di Curaçao, maar ook van de RDK, ook mensen van de vakbond APRI en van de verschillende werven die hebben samengewerkt bij de raffinaderij. Om op die manier duidelijkheid te geven over de huidige situatie. Zoals bekend is de overheid bezig met het vinden van een nieuwe doorstart voor de raffinaderij. En als dat eenmaal duidelijk is, komt er ook meer duidelijkheid voor de gepensioneerden, aldus PISAS. Dan een heel ander bericht. Vrouwen drinken steeds meer. En dat blijkt uit een onderzoek van FMA. Die hebben een onderzoek gedaan onder jongeren onder de 25 jaar. Ze hebben bijna 400 jongeren geïnterviewd. En daar zijn enkele opvallende conclusies uitgekomen. Zoals vrouwen drinken meer dan mannen in die leeftijdscategorie. Vape, elektronische sigaretten, wordt steeds populairder en wordt meer gebruikt dan de reguliere sigaretten. En van de gebruikers van marihuana op Curaçao zegt 33% dat te doen om beter met emoties en situaties thuis om te gaan. Dan directie, Enya draait normaal. Dat gaat over Enya, daar is natuurlijk heel veel nieuws over geweest. Er zijn rechtszaken. Er zijn rechtszaken van de centrale bank tegen de vorige eigenaar en dergelijke. Maar de directie van Enya zegt vandaag in de extra dat ondanks al deze ontwikkelingen Enya gewoon draait. Alle verzekeringen, alle andere zaken die afgesloten kunnen worden bij het bedrijf lijden niet onder alle ontwikkelingen die vooral in de krant terechtkomen. Dat wilde de directie van Extra graag bekendmaken. Dan 6 horecazaken gesloten. Dat gaat over een onderzoek dat het ministerie van Economische Ontwikkeling heeft verricht afgelopen weekend. Daarbij werden 9 zaken gecontroleerd, 8 horecazaken en 1 supermarkt. Van die 9 zijn er 6 gesloten, voornamelijk vanwege onhygiënische situaties. Het gaat onder meer om cafetaria Bombini in Brievengat. Er zijn ook zaken gecontroleerd op de Ruiterkade. De supermarkt verkocht illegaal sigaretten en is daarvoor beboet. Kinderen steken containers in brand. Dat is nooit een bericht wat je graag wil horen, maar zeker niet bij Heavy Mix. Daar zeggen ze vaker last te hebben van kinderen, jongeren die op hun terrein komen als de zaak dicht is. Soms worden er video's opgenomen voor videoclips met de enorme apparaten die er staan. Er worden vernielingen aangericht en nu werd er dus brand gesticht bij verschillende containers en ook bij een bobcat. Dat is natuurlijk een economische klap voor Heavy Mix, die hoopt dat er beter gecontroleerd gaat worden.
En ook moet worden gezegd dat al deze brandstichtingen op film staan. Dus de daders zullen worden gepakt, hoopt Heavy Mix. Dit was het belangrijkste nieuws. Even reclame. Daarna heb ik meer nieuws voor u. Censo ta 100% anonimo. Ni CBS, ni e encuestador que ta visitabu, no que sa direito de família em particular. Mas bien nanta interessa pa colectar informação de totalidade, pa criar vista correcto e exacto de Corsou su hogar e habitante nan. Pa instância na Corsou, hanya bom data, cu qual nan por tomar decisão informar, pa nos país por planificar e desenvolver melhor. Por exemplo, quanto gente empleada e desempleada tem, den qua barrio, quanto gas mister de corrente e quanto tem painel solar. Ora acaba de coletar dados e suma den cifra total, ta desassi de tur informação individual. Família cooperar sa cu censo 23 tapahanha vista total e anônimo. PCI é família que ta cooperar. Abo dambe? Panosa Cognosta. Bij Playa Piscador op Westpunt is het afgelopen weekend misgegaan. Dat kwam ook via een video op Facebook. Toeristen vroegen aan jongeren om de muziek zachter te zetten. Lijkt op zich geen reden tot een enorme ruzie, maar het liep dus wel uit op een vechtpartij. En het is eigenlijk weer een voorbeeld van hoe het misgaat bij Playa Piscador, zo schrijft de Extra vandaag. Een prachtig stand met heel veel mogelijkheden, heel veel potentieel zoals dat heet. Maar het lukt maar niet Playa Piscador te ontwikkelen op de manier die we zouden willen. Dit is een nadelige situatie, maar betekent niet dat Playa Piscador een mooie plek op Curaçao is. Zo wordt onder meer door het Bureau van het Toerisme gezegd vandaag in de Extra. Er moet harder worden gewerkt en gezamenlijker worden gewerkt om incidenten als deze te voorkomen en Playa Piscador verder te ontwikkelen. Zo staat in de Extra vandaag. Volgens Roelien Kamminga, Tweede Kamerlid voor de VVD, moet worden opgepast dat de invloed van China op Aruba, Curaçao en Bonaire niet te groot wordt. Ik zeg Bonaire, maar eigenlijk zijn haar zorgen vooral voor Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Ze heeft hierover vragen gesteld aan staatssecretaris Alexandra van Huffelen van Koninkrijksrelaties. Die heeft aangegeven dat er altijd goed wordt gekeken als deze eilanden, landen van het Koninkrijk zaken willen doen met andere mogendheden. Zoals bijvoorbeeld niet mogelijk dat Curaçao, Aruba en Sint Maarten geld lenen van andere landen als de Rijksministerraad daar geen akkoord voor heeft gegeven. Er zal volgens Van Huffelen altijd worden gekeken naar het belang van Nederland. Als dat niet wordt van het Koninkrijk. Als dat niet wordt gediend, zal er geen toestemming worden gegeven voor innige samenwerking met andere landen. Bescherming tegen te verregaande invloeden van buiten is er altijd, maar zij ziet niet direct reden om zich zorgen te maken over de invloed van China op de landen in het Caribisch gebied. En dan gaan we naar Joey Gugolski. Hij is 22 jaar en werd afgelopen weekend wereldkampioen WFMC. Ja, het is voor mij ook voor de eerste keer dat ik er hoor. WFMC Kicklight. En WFMC is de World Fight Sport and Martial Arts Council. Hij werd kampioen in Duitsland. Gugolski is zoon van de voormalig Antilliaans judo-kampioen Rob Gugolski, die een sportschool op Curaçao heeft. Joey Gugolski wil daar ooit terechtkomen om te werken en te trainen, maar hij is nu bezig in Nederland voor zijn carrière. Hij is actief in kickboksen, boksen en MMA en hij wil via deze titel semi-pro en uiteindelijk professional fighter worden. Hij heeft 30 wedstrijden gevochten en een groot deel daarvan gewonnen. Nou, dit was het belangrijkste nieuws. Extra Journaal was er weer met Oscar van Dam. Ik ben blij dat ik er weer ben. En ik ben er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.